Oké, goed. Buitenlanders moeten zich laten inburgeren. Maar ja, hoeveel weten wij in Nederland eigenlijk van elkaar? Wat weten we van elkaars tradities en gewoontes? In de inburgering laat ik me inburgeren door heel Nederland. En ik begin vandaag in het Friese Arkum. Chris, welkom in ons dorp. Dat is Niek. Friesland poppen! Friesland poppen! Ja, de allereerste Friese woorden zijn goeiedag, goeiedag. Goeiedag. En als je weer weggaat, tot ziens. On chance. On change. Goeiedag. Goeiedag! Goeiedag. De meesten ben je heel vriendelijk, hè? Ze steken altijd de hand op, de vinger er omheen en de meesten groet je altijd. De haan opsteken of je vinger, dat betekent dus dat je even je hand op moet steken. Goeiedag. Goeiedag. Ja, het allerbelangrijkste eigenlijk komt nu. Ja. Dat is een praatje maken met de mensen natuurlijk. Oké, dan heb je het over het weer. Het waar is dat in het Fries? Het waar. Ik vind joh, het waar is, nou, ietsje juster. Het waar is een beetje tjuster. Ja, wat betekent dat? Dat betekent dat het grauw is, grauwe lucht, niet mooi. Dat vind ik regen. mooi. Die vind ik mooi. Goeiedag. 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 Jongelui. Wat vind jij van het waar? Een beetje zuterig. Ja, Ja. het waar is een beetje tjuster, want de zon is hier net. Ja, juist. Maar Ja, hartstikke mooie sjaal voor mij van het veen. van Heerenveen. Ja, Tuurlijk wel, voor die wel. voor mij wel. Ja, Ja. dat is een hele mooie, vind ik net? Heerenveen Boppen. Ja, Wat moest er voor betalen? Wat mist er voor betalen? vriendenprijs, 10 euro. 10 euro. Ja. Dat is, Vrije onder dat is elkaar, 3 euro, toch? Onchens, omon! Friesland poppen! Friesland poppen! Chris, Ja. ik weet dat je van voetbal houdt, Klopt. maar een echte Fries moet op de eerste plaats kunnen raidrieden. Rieden. Rechts, links, rechts. When I see you walking past my window, walking down the street, minding your own business. When I hear you Hoe deed ik het? Je zat goed in de schaatshouding en het waren raak- en zijwaartse klappen. En ik zou zeggen, goed trainen en dan een keer met de Elfstedentocht meedoen. Oké. Ja, Ten tweede moet je kunnen vierleppen. 4 jeppen. Belangrijk, een beetje flieber in de hand, daarna de stak tussen de voeten en me hier voor de ouw zetten. Ik zal het even voordoen, hier komt het. Gaat het jongen? Ja, ik heb het schon, ja. Wow, shit! Oh, fuck! Nee! Oh, nee! Dit is echt kut. Ik wist nooit net de Fries, want dit gaat met hellen. Helaas. Nee, zeg. Ik kan niet. Oké, dat pik ik dus niet. Hij zegt als ik dit niet doe, dan word ik nooit een echte Fries. Kom op, ik ga het nog 1 keer doen. Hoe? Dus zo swingen naar de zijkant. Oké, jongen. Oké. Rot op! Nou, ik denk gewoon aan. Yo! Wow! Hey, Chrissy! Woe! Friesland Boppen! Hij heeft het goed gedaan en de stonks lekker en green drek. Lekker. Dat ik naar groene drek stink. Friesland poppen! Friesland poppen! Nederland-Schotland begint zo. Sociale omgang in Friesland. Wat drink je hier? Nou, een echte Frieske akker met Berenburg. Een Akkerm in Berenburg hier. 3, wat is 3? Draaien. Traaien. Traaien, Akkerm en Berenburg. En hebben we zelf hier. En zelf ook één. Ja. Tjoch! Tjoch. Tjoch. Proost is tjoch. En dan in 1 keer achterloa. 1, 2. 1, 2. Hup. Aure, eerst! Dan gaan we bed. Hoe is het dan? Aline. Aline, Ja. wil je een keer met mij uitgaan? Ja hoor, ja. We gaan naar Jereveen. Dus We gaan naar Heerenveen. ja. Kijk wel mij. Nou, Ja, daar rond. Past er goed bij, no? Zwets, kijkt! Zitten er Friesen in het Nederlands elftal? Nee. Er moeten een paar Friesen in het Nederlands elftal. Friesen in oranje! Friesland poppen! Friesland poppen! Oké, op een schaal van 1 tot 10, wat is mijn inburgeringsfactor volgens jou?
Nou, ik denk wel dat je een dikke 8 verdiend hebt. Een dikke 8, dames en heren. Maar, Maar Chris, Jelle heeft nog een wat. echte Fries ben je pas als je mij nazegt, boete brengen in de Sies, wie dat het zeggen kent is geen brochte Fries. Boterbrei en green cheese, wat dat niet zissen ken, is geen oprochte Fries. Oh jongen, ik was echt zo zenuwachtig om dat te zeggen. Oké, ik ga met mijn date en de zus en de vriendin naar Heerenveen. Hoi!